A bhfuil fesach na thuirmíon dú? Dúire. De 9 Eagalach. Oh, wow, maar we gaan geen aan naar goede skieler. Maar je stond dat klukjes na, ga me bij een fever zat in je voor. Hij sneert de klukje vet uit de hietje. Ik zie de hacker met zijn wie. Hier zie ik nou eigenlijk echt geniaal. Je doet je een is gehaast. Ik zie naar gezien op is. A ga Sean Parsons kutru micha. Ach, vaagjes je daar. Quite die sheer film maha. Gaat zo wel zien? Ik heb hem huisje nu weer aan het gooien. Gooien? Van jou snel te gooien. Ciao. En deze zusje. Van Gamer. Is dat? Van Gamer? Is, mar ha fesachu féimse le conniuch ag an éis uisce sanna chuirst a bhrínichuig ha sibh atáisechuig an éis. Filming? En Shaw! Zeg je Honey en Shaw! Amy! Betain de year, Jason dal yenuf. Gaan jou met bulk kinshach? Ik ga rustig naar jinshach. Ik wil veel maken in eerst uur rustig. Tekin maha. Okay, Shene, Hashina Doyahi.